De 8e expo. Waar bedoelt het niet? Ik zei dat wel, want 3 jaar te backside, nou, dat wordt wit te lang van Wemmer. En toen zucht en skaten en just om te jongen, de edelgast was vier. De eerste keer biedt het een initiatief van de feestvereniging van Dries en Waterswoord. En toen hebben we dus assisteerd. En toen zeggen Jurrit voor de tweede keer net meer zitten. En toen hebben we de regie overnamen. En ja, als dat optelt, de 8e keer, dat is 25 jaar haast. Vorige keer wie omtrent 50 standhouders. Dit hier zetten we eigenlijk 10% hoger, maar we hebben momenteel 50 standhouders dit hier hun presenteren. Nou is het altijd zo, in het begin gaat het altijd aardig uit, maar het eindje weer aardig erin. Als we dan neigen dat we juist de laatste standhouder krijgen, dan kan je echt wel neigen dat het wel even lukken weer dit keer. Ik zou zeggen van afval tot biomassa. Wat kan ik me erbij voorstellen? Wie maakt je weer van afval, maakt je weer een product, maakt je weer potgroen. Alle stromen die we binnenkrijgen, houden dat al weer hergebruikt voor de kachels, voor de energiecentrale en voor de spaanplaatindustrie. Als we het naar België brengen, dan willen we er meubels van maken. Wat ga je op de keer op deze expo? Pelletkachels. Zowel op centrale verwarming als gewone vrijstaande kachels. Is er verschil in soorten pelletkachels? Ja, we gewoon een goed binnenwerk, met gaat iedereen binnenwerk en een goed programma erin. En belangrijk is dat goede pellets gebruiken. We hebben geen slachtafval in zet, we hebben geen oorrommel in zet, puur alleen maar hout. Ja, 90% kan je zelf doen, een beetje harder ben je alles zelf doen. En dan ben je altijd sowieso toch je 40% goedkoper als gas. Kies gewoon een cv-chattel, vervangen door een pelletkachel op cv. En dan haast de hele hoes waren. En dan ben je nog vrijstaande kachels, gewoon met kanalisatie. En die blaas ik lucht naar je oren rond te staan. Wat doe je hier? Ik ben aan het uitdrukken zonder spuitje. Schadeherstel, hè? Dus wie maakt in principe als er een dukje in de auto komt, dan kunnen we weer eruit zonder dat spuiten wordt. We hadden stakken en dan drukken we op de onderkant van het paard, maar zeer als het ware heel voorzichtig het paardwerk bij te pakken. Dat was wel een aardig gesprekje met de burgemeester. Ja, hartstikke leuk. En dan ook nog waarschijnlijk een opdracht eruit. Dat zou helemaal top zijn. Maar dat vertel ik nog maar niet te veel over, omdat we daar moeten we nog samen over uitkomen. Ik ben verrast wat ik hier zag. En die zegt van Dwalietse gemeenschappen, Waterswoord en Driessen. Ja, dit liet zien wat van gemeenschappen binnen. Nou hak je ook zo'n bij een edelsmid. Wij willen ons graag als Downtown profileren. En ik herkenbaar werden voor de boetenwereld. En ik ga vragen om een half van het logo van Downtown om dus een voorzetje te maken van het zilveren spjaaltje. Wat wij als college van BEW dragen kunnen en daarmee profileren kunnen naar de boetenwereld. Verrassend dichtbij. RTV NOS.